Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie, welkom bij Noorderwien. Joet vanuit het Omroep Friesland Café met één gast hier onder de tafel. Hij studeerde aan de Universiteit van Leuven, kwam via de polder naar Friesland. Daar is museumdirecteur, net van hier, maar van 3 musea. Een enorme muziekliefhebber. En ooit ben in 1973 in Antwerpen. De kenner weet het al dat ik het dan hoe Chris Callens had, de directeur van het Fries Museum. Prinsessenhof natuurlijk. En natuurlijk ook het Verzetsmuseum. Hè? Hoe is het? Het blijven bijzondere tijden, hè? Maar we hebben net een geweldig openingsweekend van de nieuwe tentoonstelling Vrijheid, Vetus, Vagevuur in het Fries Museum achter de rug. En dat was een geweldig feest. Niet alleen vrijdagavond, maar ook zaterdag met heel veel families in het museum die al het familiespoor gingen doen en allerlei activiteiten deden. Met het nieuwe bier erbij, Skerne Wiebe van een brouwerij Gruttepier. Ja, en waarbij onze vrijwilligers van de winkel zeiden, onze winkel is net een slijterij geworden. Dus weet je, we gaan gewoon door, ondanks alle andere dingen die ons bezighouden. Ja. Je komt uit België en je bent het mij horen. Ik bestempel je voor maar als een bierkenner. Is het wat te drinken, dat Grutte Pierspul? Ja, brouwerij Gruttepier, die zeiden mij ook dat ze erg geïnspireerd zijn door Belgisch bier. En dat proef je gewoon in alles wat ze doen. Een triple Gruttepier zelf, die is werkelijk fantastisch. Bij de opening van Neushoorn ben ik daar iets te stevig op doorgegaan, kan ik je zeggen. Dat doe ik sindsdien niet meer. Maar zowel het bier wat ze 3 jaar geleden bij de Vikingen tentoonstelling hadden, Rodulf de Viking, als dit nieuwe bier Skerne Wiebe, geschoren wiebe. Dat is echt een heel goed bier. Met een middeleeuws ingrediënt, een beetje fris. Goed voor een goede verkoop, denk ik, voor hen. En ja, ik vind het heel mooi dat we op die manier ook wat we doen steeds verbinden met wie er vandaag ook allerlei culturele uitingen in Friesland maakt. En bier, dat is ook gewoon een culturele uiting. Ja, dat ben ik mee eens. Ja. Hoe is je gemoedsrust momenteel? Ben je druk of juist net? Zit je in de stress of ben je redelijk relaxed? Nou kijk, druk hebben is in mijn geval geen kunst. Hè? Dus de kunst is, hoe hou ik dat behapbaar? Hè? Net zoals veel andere bestuurders zouden wij elke avond op pad kunnen zijn. Elke dag in het weekend bezig. En dus de kunst is daar een balans in vinden. Dat ik hier in Leeuwarden op 5 minuten fietsen van het museum woon, is natuurlijk een groot voordeel. Ik breng hier mijn kinderen naar school. En dat is heerlijk. Maar er spelen natuurlijk ontzettend veel dingen. Zoals heel actueel de verwachte energiekostenstijgingen na dit jaar. Maar dat is een kwestie van goed inpassen in je overleg, ambtelijk, bestuurlijk met de overheden. Kijken wat er nationaal gaat gebeuren. Zo vervelen we ons nooit. En vanavond ben ik toch weer op pad. Toch nog weer, ja. Je zegt het, dat hele energieverhaal is natuurlijk actueel. Iets minder actueel, maar nog net helemaal voort, is natuurlijk die hele pandemie. Kun je hem dit erbij houden, als musea? Want net alleen het law, maar ook de musea gaan van crisis naar crisis, is het daar zo. Ja, ik denk dat dat voor de hele samenleving geldt. En omdat musea midden in die samenleving staan, geldt dat ook voor hen. We hebben met de musea wel een bijzondere situatie gehad. Dat is dat we het grote geluk hebben gehad in Friesland dat de coronacrisis ons niet heeft getroffen in 2018. En dat had een dubbel voordeel. Ten eerste was 2018 echt een fantastisch topjaar. We hebben in 2020 enorm meegeleefd met de steden die op dat moment culturele hoofdstad waren. En heel veel hebben moeten
afzeggen en uitstellen. Totale nachtmerrie. Dat is hier niet gebeurd. Nee. 2018 was voor groot en klein in het programma van Culturele Hoofdstad een groot succes. En dat was het ook voor ons. En daarmee hebben we onder andere in 2019 kunnen laten zien met Rembrandt en Saskia, met Wij Vikingen, met ook Erik van Hoven, dat het Fries Museum verder kon, maar dat het geld kostte. We hebben in 2019 bewust een verlies van 1,5 miljoen geleden. Om te laten zien, je kan dat doen, maar het kost geld. 145.000 bezoekers ook. En een motor van Erik van Hoven is ondertussen opgenomen in de collectie van het Museum of Modern Art in New York. En dat die curator van uit New York dan naar Leeuwarden komt om die motor te bekijken, ja, dan ben je toch echt wel goed bezig, denk ik, als museum. Ja, dat ben persoonlijk wel goed trouwens, want ik in ieder geval de richtpunten van Fries Museum de laatste jaren vond ik echt het hele verhaal. Hè? Ja. Ik heb een prachtige documentaire, de Roussillon, hoe ze zien reizen naar Marokko natuurlijk, wie dat. Ja, wie geweldig het verhaal, maar hoe die dingen uitzogen. Ja, wij zijn er heel trots op. Ik vind het persoonlijk geniale kunst. Ja, we zijn super trots op die 2 motoren die we inmiddels hebben. Een motor die je al had gemaakt en die we nog in 2018 hebben gekocht. En dan die ene Frieske motor die we in 2019 ook met allerlei ambachtslieden in Friesland, maar ook met scholieren, mbo-scholieren die ook mee naar Marokko zijn geweest, hebben gebouwd. Alleen dat project was niet goedkoop, kan ik je zeggen. Nee. En dat heeft dus ook mede geleid tot dat financiële resultaat. En tot de boodschap die we toen heel duidelijk ook richting onze belangrijkste financier, de provincie Friesland, gaven. Jongens, dit kunnen wij verder zetten, maar het kost geld. We kunnen er ook echt eigen middelen voor werven. We hebben op 15 jaar tijd onze eigen inkomsten vertienvoudigd. Maar er zijn grenzen aan wat wij met €10 toegang gemiddeld kunnen besteden. Ja, en het gebouw is maar het gebouw op een gegeven moment. Dat, het beheer van de collectie. De helft van onze kosten bestaan uit personeelskosten. Ook, weet je, cultuur is mensenwerk. Hè? Dus je hebt goede mensen nodig met die ervaring van de jaren van 2016 tot 2018 om dat door te kunnen zetten. Alleen, zo was het provinciale beleid uiteindelijk niet ingestoken. Het provinciale beleid heeft er uiteindelijk toe geleid dat de provincie wel meer musea is gaan steunen, maar niet voor een andere basis voor het Fries Museum heeft gezorgd. Alhoewel er een rapport van 3 jaar eerder, 2015 was, dat er echt een betere basis moest komen, omdat de middelen ontoereikend waren voor de schaal waarop het museum moest functioneren. Is er in de tussentijd wat verloren? Nou, dat is dus niet gebeurd. En vandaar dat wij in 2020 een hele interessante beweging hadden. Ten eerste overkwam corona ons. En ten tweede hebben we volop gezocht van hoe zouden we nou toch een beetje verder kunnen. Zo hebben we uiteindelijk ons plan ook genoemd. En gek genoeg heeft corona ons daarbij geholpen. En wel daarom, omdat de rijkssteun voor musea, in ons geval musea met meer dan 100.000 bezoekers, wat we de voorbije jaren hadden, gebaseerd was niet op de grootte van het probleem, maar op een percentage eigen inkomsten uit 2017 en 2018. Ja, en dat waren 2 gouden jaren. Dus die coronasteun die had ook een gouden randje. En in goed overleg met de provincie, met de gemeente, met het Rijk, hebben we dat geld kunnen uitspreiden tot en met 2024. Zodat we tot dat jaar meer kunnen doen dan we in de basis kunnen. En dat meer doen zie je onder andere in de tentoonstellingen op de 2e verdieping, de grote tentoonstellingen, waarvan we er ook al een aantal sindsdien hebben gedaan. Ja. Matahari natuurlijk. Nou, kijk, die daarvoor waren mede gefinancierd door tijdelijk extra middelen door de provincie. Zoals de 3 belangrijkste, Alma Tadema, Matahari en Escher op Reis. Dat geld hebben we opnieuw geïnvesteerd in Rembrandt en Saskia, in Erik van Hoven en in Wij Vikingen. Ja, en dat was toen op. Dus met het coronasteun hebben we ondertussen Groot Borduren gerealiseerd. Hebben we de icons gerealiseerd. Hebben we alle campagne gerealiseerd. En hebben we nu ook weer een Vrijheid Vetus Vagevuur. Het vervolg op de Vikingen. Maar met de helft van het budget van de Vikingen. Ja. Dus er zijn wel degelijk dingen veranderd. En de grote uit. En we hebben een aantal mensen kunnen vasthouden om dat te maken. Hè. Nogmaals, het is mensenwerk. Je hebt mensen nodig. Dus tot en met 24 kunnen we dit verder zetten. De grote uitdaging is nu, terwijl we weten dat 1, de basis onveranderd is.
2, de provincie het heeft over besparingen op cultuur. Hoe zouden we het toch kunnen? Want dat is uiteindelijk wat ons drijft. Moet je eens kijken wat we kunnen. Moet je eens kijken hoe Friese verhalen zoals Vrijheid, Vetus, Vagevuur echt een nationaal verhaal kan worden. Dat is wat wij ook het beste kunnen. Hè? Dat niet alleen voor Friese zelf, maar ook voor de bezoekers vanuit heel Nederland, ook België en Duitsland, in de markt zetten. Hoe we dat kunnen verder zetten. Ja, het is natuurlijk wel goed dat we die Hollanders nou nog wel vertellen. Dat we de Friesen, daar krijgen we die er in. Dat maar we net vieren natuurlijk. Vandaag een heel groot artikel over de tentoonstelling in de Telegraaf. Wat voor ons een heel belangrijke krant is, omdat ze zo'n groot nationaal bereik heeft. Ja, als je dan ziet hoe die tentoonstelling daarin voorkomt, dan denk je, het gaat wel weer lopen. Ja. Maar we zijn nog niet van corona af. Hè. De gevolgen zijn er nog steeds. En ondertussen zijn de volgende crisissen, onder andere de energiekosten, alweer onze volgende uitdaging. Vol viewer. Gaan we aan verder over praten. Ik werd het al je wijk op die passie voor de muziek. Natuurlijk ook en ik voor de kunst. Maar we blijven even bij de muziek. Want we hebben hem met Florence and the Machine. Favoriete band? Nou, ik ben een muzikale veelvraat. Maar ik vind hen echt wel een hele eigen stem binnen het hedendaagse repertoire. Ik ben opgegroeid met Studio Brussel. Dus wat meer aan de indie-kant van de muziek. Fantastische studio. Het bestaat nog steeds trouwens. Zeker, maar in het Nederlandse radiolandschap mis ik hem een beetje. Maar tegenwoordig kan je digitaal heel veel. Kink FM is weer upcoming, hè, als alternatieve zender. Dat begint weer wat te groeien. Ja. Dus ik kan je ook Kink FM meer eens goed horen. Dus, Nou, goede tip. Dus ik hou behoorlijk van in mijn generatie Radiohead enzovoort. Maar ik vind Florence and the Machine daar heel mooi in passen. En melodisch en ook inhoudelijk tegelijk. Ja, dat vind ik mooi. We beginnen een orenartieste in dit geval. Toch? Charlotte Adighieri, zeg ik het zo goed? Denk het wel. Ja, jouw Florence is beter dan die van mij. Maar doe maar Esperanto, waarom deze dame? Ik heb haar nog niet in levende lijve gezien. Ik hoorde wel dat ze op Lowlands was. Ze zegt een beetje een nieuwe lichting in de Belgische muziekscene. Vanuit Brussel. En dan kan je nooit echt zeggen wat is nou precies de taal. Het is een mengelmoes van Nederlands, Frans en al de andere talen die in Brussel worden gesproken. Want Nederlands en Frans zijn er al lang niet meer in de meerderheid. Maar heel interessant natuurlijk een postkoloniale dimensie gezien haar achtergrond. Maar ook een muzikaal heel interessante referenties. Dus ik vind het boeiende muziek die ik dit jaar heb leren kennen. En altijd nieuwe dingen ontdekken, dat vind ik leuk. Are you polite or political? Are you correct or cynical? Are you open-minded behind closed doors? You join forces in this holy war? Are you as offended when nobody's watching? Are you an attacker, a victim? Do you carry the burden of this privilege? Do you see this need to build a wall? Say, I'm a world citizen. I don't believe in borders. De kaart Joert van Chris Callens, directeur van Traaien Musea hier in Friesland. Ik kan hem vragen om sowieso eens even een mooi verhaal qua persoon te doen. En natuurlijk, hoe komt het bij de musea hier in Friesland? We draaien deze van Charlotte Adighieri. Ja, mijn Frans is heel erg slecht. Maar het noemen Esperanto. Wat wie er eerst trouwens? De muziek of kunst? Wat er eerst was dat ik altijd een onderzoekend jongetje ben geweest. Of van jong. Daar zat ook een beetje retro-engineering bij. Dus dingen uit elkaar halen om te kijken hoe ze in elkaar zaten. Het lukte niet altijd om dat dan weer in elkaar te zetten. Dus dat leverde wel eens een probleem op. En op een bepaald moment heb ik ook de uitspraak gekregen: Chris, jongen, je moet archeoloog worden, want dan is alles toch al stuk. En dat was oorspronkelijk niet helemaal de bedoeling. Ik heb in de middelbare school heel veel wiskunde en informatica gevolgd. Ik ben ook de zoon van een ingenieur en een laborante, dus ik heb ook een beta-kant. Ik heb zelfs toen nog een ingangsexamen burgerlijk ingenieur in Leuven gedaan, maar dat was niet echt gelukt. Ik heb 3 jaar architectuur gestudeerd.
Maar daar ben ik er toen achter gekomen dat ik meer van de theoretische kant dan van de praktische kant was. Dus ik ben uiteindelijk kunstgeschiedenis gaan doen. Dat bleek meteen een hit. Ook een jaar in Berlijn gedaan. En cum laude afstuderen. Summa cum laude afgestudeerd. Ja. Maar omdat ik 7 jaar gestudeerd had met die architectuur erbij, dacht ik, het is welletjes geweest. Ik ga niet meer promoveren, ik ga werken. Ik ben zo vrij snel de tentoonstellingsproductie ingerold. Ben toen 2 jaar later door de universiteit teruggevraagd om een tentoonstelling voor hen te coördineren. Meesterlijke middeleeuwen. 2002, net 20 jaar geleden. Dus dat heb ik ook verwezen in het voorwoord van Vrijheid Vetus Vagevoer, het boek, naar die tentoonstelling 20 jaar geleden. Zodoende via een directeur van een stedelijk festival in Mechelen in 2006 conservator tentoonstelling in het Rijksmuseum geworden. Toen dat eindigde in 2009 hoofdcollecties in het Zuiderzeemuseum. En in 2015 de oversteek gemaakt. De plas over richting Friesland. Dus dat is een beetje de geschiedenis. Dus, en die muziek is er vanaf mijn 12e heel veel geweest. Ik heb vanaf mijn 15e ook in een koor, 4-stemmig koor gezongen. Zoals dat vaker gebeurt, middelbare school, laatste jaar ook in een bandje gezeten. Dat heette Zupazor. We speelden een beetje, dus de indie muziek, maar ook een beetje symfonische rock. We hadden een heel goede bassist en drummer, dus die waren een heel goede basis. Genesis enzovoort. Dus dat was wel bijzonder. Terwijl de collega-bandjes R.E.M. aan het spelen waren. Wat wie jouw rol in de band? Wat zeg je? Speel je ook gitaar of ben je de zanger? Ik had mezelf een beetje toetsen geleerd. Dus ik deed het keyboard en ik was de zanger. Maar mijn grote probleem was, ik was een bariton. Dus in het koor zong ik bas. En de meeste popmuziek is gewoon tenorwerk. Dus dat was vrij hopeloos. Dus ooit nog een poging gedaan om Talking Heads te zingen. Maar dat is werkelijk... Nee, dat zit kijk er wat heen. Werkelijk hopeloos. Ja. Hetzelfde geldt voor de Police bijvoorbeeld. Maar de Doors, dat is mijn bereik. Dat bandje heeft niet lang geduurd. Maar in mijn studententijd heb ik ook nog even in een bandje gezeten als toetsenist van een coverband van een ziekenhuis. We repeteerden toen in de cafetaria van het revalidatiecentrum. Dus dat was ook weer een mooi verhaal. Ben ik mee moeten stoppen omdat ik toen echt in Leuven op kamers ging. En sindsdien is die synthesizer, heeft die behoorlijk wat stof vergaard. En hebben we die uiteindelijk een paar jaar geleden van de hand gedaan. Maar ja, ik blijf het intrigerend vinden. Wat je tegenwoordig ook met virtuele instrumenten kan. En dat is ook weer een beetje die beta-kant die mij dan daarin aanspreekt. Maar ik hou me nu vooral bezig met mijn muziekcollectie. Die digitaal en geselecteerd vanuit een streamdienst inmiddels iets van 12.000 albums bevat. Dus het hoorden van muziek hoort ook een beetje bij een passie, denk ik. Ja. Die tijd van die band, we winnen het nog steeds, want je bent in Antwerpen geboren. Maar jouw jeugd, waar wie dat? Ja, ik woonde in een deelgemeente van Antwerpen, Merksem, wereldberoemd dankzij het Sportpaleis in Antwerpen. Stedse cultuur of meer dwarps? Of iets nee, absoluut stedelijk. Dus dat was een voorstad. In mijn wijk zelf gebeurde niet zo heel veel, een beetje een slaapdorp. Maar je zat zo in de bus of de tram naar het centrum. Antwerpen is zo'n metropool, ook historisch. Al in de 16e eeuw echt een topstad. Dat is heel bijzonder. Dus toen ik heb eerst in Nederland 10 jaar in Amstelveen gewoond. Ook een beetje zo'n voorstad. Toen ik hierheen kwam, was die keuze voor Leeuwarden ook heel logisch. Want zo'n beetje stedelijke omgeving waar alles dichtbij is, dat vind ik wel waardevol. Ja, je hebt net het gevoel van ik ben naar het eind van de wereld. Ik bedoel, Antwerpen, wereldstad. Ook met universiteit. Ja, de wereldoer als het ware. En dan ga je naar een provinciestad. Ja, ik vind jezelf fantastisch, dus daar gaat het dit om. Maar
Hier een soort carrièreplanning of show je daar wel? Of? Nou ja, kijk, mijn aanvankelijke bedoeling was om 10 jaar in het Rijksmuseum te werken en dan verder te trekken naar de Verenigd Koninkrijk of de States. Dat is er niet geworden. Maar wat ik geleerd heb, is dat je net zo goed hier vanuit Leeuwarden de wereld kan veroveren. Ik mag ook directeur zijn van het Prinseshof, waar we al een aantal jaar heel nauw samenwerken met het National Museum of Korea. Een museum dat 100 keer meer bezoekers haalt dan het Prinsessenhof. Dus in schaal totaal niet te vergelijken is. Alleen, ze zijn geïnspireerd door wat wij doen. En dat vind ik dus leuk. Hè? Dat je ook wat je hier. De Escher tentoonstelling in 2018 vond de directeur van de Escher Company de beste Escher tentoonstelling ooit. Dus het is niet omdat het hier is dat het onzin is. Integendeel, we kunnen hier echt de beste dingen doen. Heel veel bedrijven laten dat ook zien. Ik denk dat Friesland China aan de aardappel gaat krijgen. En dat is gewoon de beste oplossing voor het watermanagement van China. En niet omdat al die aardappels hier vandaan moeten komen. Nee, dat zou een slecht idee zijn. Laat ze vooral daar telen. Maar de herwaardering van het platteland is een van de belangrijkste doelstellingen, denk ik, die we moeten hebben wereldwijd. Ja, en daar kan Friesland een voorbeeld voor zijn. Niet door de schaal, maar door de kwaliteit. Nee, want op dit moment hebben we het heel veel door het platteland en de boeren en de verhouding vooral. Ja. Tegelijkertijd heb je wel knooppunten zoals zo'n Haatstedt, zoals Leeuwarden nodig, binnen zo'n platteland waar je een museum als het Fries Museum kan creëren. Wat er niet kan zijn in eender welk kern of dorp of kleinere stad in deze provincie. En daar lopen we de verhouding van die hele regio tot zijn hoofdstad. Dat is natuurlijk een verhaal van liefde en haat. Dat ook niet nieuw is, maar wat zeker ook wel een rol speelt in de uitdagingen die het Fries Museum heeft. Wat uit jouw jeugd, wat wie de eerste kunstexpositie of kunstwerk wat jou toch bracht houdt op het spoor van de kunst? Nou, eigenlijk is dat wel grappig. Of is dat heel geleidelijk gang? Ja, dat is eigenlijk een beetje door die studie gekomen. Ik was veel met zingeving bezig. Wij kwamen ook een beetje uit een progressief katholiek milieu, zeg maar. Toen architectuur duidelijk niet mijn ding was, toen had ik eigenlijk 2 opties. Dat is ofwel godsdienstwetenschappen gaan studeren, ofwel kunstwetenschappen. En dat laatste vond ik dan toch wel interessanter, omdat het ook een beeldend element heeft. Dat is bijna die antropologische laag. Wat gebeurt er nou in erfgoed en kunst en in gemeenschappen en in hun symbolische taal? Dat interesseert mij. Wat voor sleutelmomenten zitten er in een geschiedenis waarin dat plots allemaal verandert? Dat interesseert me bijna meer dan is dit schilderij nou van Rembrandt of niet. Dus ik zit qua insteek meer aan die kant van hoe hangt dat nou een beetje samen. Ja, en hoeveel impact maakt het en wat drijft verandering en hoe gaat het vooruit? En ik denk dat het daarom ook vrij logisch is dat ik professioneel aan die tentoonstellingskant ben gekomen, eerder dan aan de collectiekant, in de zin van specialist op een heel beperkt gebied. Ik ben natuurlijk afgestudeerd op een bepaald onderwerp. Laat-Rubenistische schilderkunst in de 18e eeuw in Vlaanderen. Maar daar heb ik professioneel eigenlijk bijna niks mee gedaan. Het ging eigenlijk meer om een soort methodiek om hoe pak je inhoud beet, hoe pak je kunst beet en wat kan je daarvoor doen. Ja, want Job, om te herinneren hoe trots ik in Willem Jacob Herrijns, beetje centraal stelt destijds. Nou, kijk, dat is een kunstenaar die echt werkelijk niemand kent. Nee. Het is ook een late Rubenist, dus in de kunstgeschiedenis die het vaak heeft over een vernieuwing, is hij absoluut een oudbollige schilder. Maar dat vind ik er ook nou net interessant aan. Maar heel spannend vond ik dat hij is best oud geworden. En rond 1800 heb je die hele Franse tijd en dan natuurlijk de Nederlandse tijd. Hij is in 1827 overleden, dus net voordat België in 1830 zich afscheidde van de Nederlanden. Maar heel bijzonder is dat hij in 1804 directeur wordt van het nieuwe museum voor schone kunsten in Antwerpen. Daarvoor was er geen museum in die zin. En 15 jaar daarvoor had hij nog portretten geschilderd van de abten van Tongerlo, belangrijke abdij in Vlaanderen. En op dat moment, heel veel van die werken zijn onder de Fransen naar Frankrijk gedeporteerd en daarna teruggehaald in 1815. En als directeur
ziet hij toe op het verwerven van zijn eigen werk in het museum. En dat vind ik dus heel bijzonder. Wat je daar krijgt, echt als in dat tijdsgewricht, is een doorlopend ancien regime tot echt op het einde van die 18e eeuw. En dan plots die verandering, waarbij historisering van wat er net ervoor gebeurd is, tot een museale collectie, gewoon door dezelfde mensen gebeurt. Ja, dat vind ik inspirerend. En dan natuurlijk heb ik me ook gebogen, is dat schilderij van hem of niet? Is deze tekening van hem of niet? Dat was geen proefschrift, maar een masterscriptie. Maar wel van 400 pagina's. Dus daarom dacht ik daarna, ja, weet je, ik kan er ook even 800 pagina's maken. Dus dat doctoreren en dat promoveren, dat interesseert me niet zo. Dat heb ik al bijna gedaan. Dus even kijken wat we anders kunnen doen. Maar dus dat soort sleutelmomenten interesseren mij. Vandaar ook in 2005 binnen het stedelijk evenement Stad in Vrouwen speelde de periode rond 1500 een grote rol. De tijd dat keizer Karel geboren was in Gent, maar nog te jong was om te regeren, en zijn tante Margarethe van Oostenrijk vanuit Mechelen de Nederlanden bestuurde. Ook dat is weer zo'n tijdsgewricht. Hè? Een wereld die in die 15e eeuw ontzettend verandert. De ontdekking van Amerika. Waarschijnlijk is Margarethe van Oostenrijk een van de eerste geweest die chocolade heeft geproefd. Chocolatl, Azteeks woord. Net zoals patatl trouwens. Afkomstig uit Amerika. En hoe dat zo'n wereld verandert. Trouwens, Marie-Louise is waarschijnlijk een van de eerste vrouwen die aardappelen heeft gegeten. Niet in de 16e, maar in de 18e eeuw. Omdat men eerst niet goed wist wat men met die aardappelen aan moest. En pas in de 18e eeuw ontdekte, ja, misschien is dat ding wel eetbaar. En daarom zit een gerecht van Wim Theo, een kok uit Leeuwarden, van Cadenza Catering, in het kookboek dat wij binnenkort publiceren met het Prinsessenhof. Dus zo hangt alles weer aan elkaar. Dat is toch fantastisch? En daar, weet je, dat is, ja, ik ben een associatieve geest. Ontzettend slecht voor korte interviews. Maar nu we een uur de tijd hebben. We hebben de tijd. Ja, maar ik vind het prachtig. En ik kom uit de muziek vooral, maar daar speelt hetzelfde. Alles had met elkaar te krijgen. Niks dit op zichzelf. Maar dat hij in de kunst natuurlijk ook met de samenleving en ontwikkelingen. Ik had natuurlijk nooit verwacht dat ik in Friesland zou eindigen. Maar dat is hoe het leven werkt. Eindigen? Of terechtkomen. Nee, maar dat is een mooie ja, zo'n je oud willen. Nee, ik weet het niet. Nee. Dat is ook de kern van, ja, de toekomst is altijd open. Je hebt er natuurlijk zelf een rol in. Maar soms gebeuren er dingen die je niet hebt voorzien. Ja. En dan is weer de kunst om daar het beste van te maken. Maar heimwee naar België of ben je ik heb geen heimwee naar België. Ik vind Nederland een heel aangenaam land om in te wonen en te werken. En ook de combinatie van de twee. Vinden we zelf net. Hè? We hebben nogal. We vinden het een rotland. Klagen en mopperen. Kun je een beetje het klagen en het mopperen niet tussen of net? Ja, ik kan ook. Ja, ik heb mij inmiddels wel gerealiseerd dat ik een aantal eigenschappen heb die heel slecht functioneren in België, maar die best wel goed functioneren in Nederland. En, nee, maar ik dacht, je bent de directeur van het Traaien Museum, is die midden in de samenleving. Ja. Je zorgt ook heel goed naar de samenleving. Ja. Dat jet ik zou bij een keuze natuurlijk. Dan kom ik in het volksaard hoor. Maar daar heb ik hier les van het eeuwige gezeik en gezeur en het gemiek. Nou, het valt wel mee. Of valt het wel wat daar? Kijk, ik zie tegelijkertijd ook wel een belangrijke opdracht voor ons. Hè. Wat ik steeds meer doordrongen ben, is dat die schenking van Bonnema bij zijn dood, dat niet door iedereen in Friesland als een geschenk is beschouwd. En dat het Fries Museum daarom een echte uitdaging heeft om het museum van us te zijn en te worden. Daar gaan we echt op inzetten. En tegelijkertijd zie ik ook de enorme uitdaging om toekomstperspectieven te creëren voor deze regio. Een regio die een beetje van nature de neiging heeft om achteruit te leunen en zeggen, het is wel goed zo. De Friese paradox, hè? Ja, en een echte Fries heeft me ook wel eens een keertje gezegd, Chris, dan komt er zo iemand van buiten. Inmiddels woon ik hier alweer 7 jaar, maar dit geldt te zijn. Zeg maar een Nijenfries komt dan en die zegt, weet je, dit is wel een kans en die gaan we grijpen. En dan lukt dat. En hij zegt, dan vinden wij echte Friezen, om het dan zomaar even te zeggen, vinden we dan wel lastig. Want we hadden blijkbaar
die man of die vrouw van buiten nodig om er ons op te wijzen en dat vast te pakken en er wat van te maken. Maar weet je, inmiddels ben ik redelijk ingeburgerd in het geheel en doen we dat gewoon samen. Ook onze organisatie is een mengelmoes van mensen met generaties, lokale geschiedenis en Nijenfriezen. Tot en met Nijenfriezen die uit het buitenland komen. En dan reken ik mezelf daar nog ineens bij. Maar, dat vind ik het mooie. We gaan weer naar muziek. Arcade Fire. The Lightning. Wil je daar nog wat op zeggen? Gewoon een goede band? Ja, ik ben al fan van Arcade Fire sinds 2007. The Suburbs in 2010 is gewoon echt een van de beste albums van dit millennium, durf ik wel zeggen. En ze hebben dit jaar weer een nieuw album gemaakt. Er is heel veel om te doen over de persoon van de zanger. Maar dat vind ik wel interessant. Dat maakt voor mij die muziek geen streep minder. Je kan over Frank Sinatra ook heel anders zeggen. Nou ja, en Michael Jackson is ook zo'n beroemd voorbeeld. Maar weet je, voor mij staat die cult, en over architecten, kunstenaars geldt hetzelfde. Voor mij staat die muziek op zich. Ik vind het ook weer zo'n mooie combinatie van ritmische dynamiek dat ik het toch weer een geslaagde plaat vind. De gast, Chris Callens, directeur van 3 musea hier in Friesland. Waarvan de opvallendste natuurlijk het Fries Museum is. Aan de weekend Biederfeest, Nijbier. En een prachtige expositie Vrijheid, Vetus en Vagevuur. Een beetje de stress, maar dat jet ik bij een bestuurder. Die verwoon mij de energie, wel uitdagingen natuurlijk voor de komende jaren. Daar gaan we het ook al even horen. En dan de rol van musea anno 2022. Verhoort die heel bot qua communicatie, hoe je communiceert met de samenleving. Want de wereld is wel onder het verhoring. We zitten in een digitale revolutie. Er wordt oors naar kunst zien. We zitten in een woke tijd. Wat je direct vervinden. Het jouwt aan dat er maatschappelijke verhoringen omgang binnen. Black Lives Matter, steeds assertiever worden. Het kolkt, het borrelt. Ik vind het persoonlijk fascinerend. En echt heel leuk om onderdeel van zo'n tijd te wezen. Maar jij bent directeur. Ben je ontschouwen, aan het schuren, aan het bijklussen als het ware om dat museum mij dwaan te litten? Op welke manier dan ook mij die verhoring in de maatschappij? We zitten er middenin. Ja. Het grappige is, mijn houding is eigenlijk wat ik noem inspirerende achterstand. En dat is het omgekeerde van remmende voorsprong. Eigenlijk zijn het alle twee economische begrippen. Hè. De remmende voorsprong, die kent iedereen. Dat is als je als eerste in iets investeert. Hè, bijvoorbeeld Londen in straatverlichting. Dat was allemaal op gas. Waardoor een paar decennia later al de andere Europese steden in straatverlichting met elektriciteit gingen doen. Daar zat Londen met zijn straatverlichting op gas. Hè, dat is remmende voorsprong. Inspirerende achterstand is het omgekeerde. Hè. Er zijn partijen die frontrunners zijn, die de ontwikkelkosten dragen, die kinderziektes meemaken, die oplossen. En dan stappen wij in. En dan is die ontwikkeling al een stuk geweest. Dan zijn die kinderziektes eruit en dan is het efficiënt en effectief. En dan, wat je dan vaak ziet is dat je meteen een grotere stap kan zetten. Omdat er zal een zekere efficiëntie zitten in de vernieuwing. En ja, weet je, wij zijn niet het rijkste museum van Nederland. Dus wie niet rijk is, moet slim zijn. En dat is een beetje de slimmigheid die wij hanteren. Laat het Rijksmuseum maar uitwerken. Bijvoorbeeld op dit moment hoe je augmented reality en voorwerpen in een museum zou kunnen combineren. En als zij daar een standaard voor hebben bepaald, dat doen ze trouwens met het Metropolitan Museum in New York, en dat wordt in Nederland vastgelegd, zo gaan we het doen, dan stappen wij in en dan maken we daar wat van. Dus dat is een eerste houding. Een tweede houding is natuurlijk dat hier in deze regio, bijvoorbeeld op het vlak van diversiteit en inclusie. In het Westen zie je dat het heel erg gaat over bijvoorbeeld de etniciteit. Nu, vooral duidelijkheid, die speelt hier ook. Hè. Kijk maar naar de etniciteit bijvoorbeeld van de bevolking van een stad als Leeuwarden. Maar tegelijkertijd is de sociaal-economische dimensie
Trouwens ook in de Randstad, maar zeker ook hier volgens mij doorslaggevend. Hè? Dat 1 op de 6 kinderen in Leeuwarden opgroeien in armoede, dat is echt iets waar we ons als museum moeten toe verhouden. En als gezinnen bezig zijn met hoe krijgen we vandaag eten op tafel, dan heb ik er alle begrip voor dat het niet het eerste is wat ze denken, we gaan lekker naar het museum. En daarom zijn we ook meteen partner geworden van Leeuwarden-Oost. En gaan we ook meer met het Fries Museum op pad. Om dat museum dichter bij die samenleving te brengen. Ja, dus achter de douane bij... Huppa. Die sociaal-economisch nu eenmaal wat minder evident met musea is verbonden dan dat op andere plekken is. Wat betreft die inclusie vind ik het ook heel belangrijk om dat begrip redelijk letterlijk te interpreteren. Dat betekent, inclusie betekent het toevoegen van verhalen die je tot dan toe niet vertelde. Dat hebben we bijvoorbeeld gedaan in de tentoonstelling Haute Bordure die we 2 jaar geleden hadden, begin vorig jaar. We hebben niks gecanceld uit dat historische verhaal. Dat vind ik heel belangrijk. Die historie kan je bepaalde dingen niet kwalijk nemen. Het zijn gewoon andere tijden. Maar we hebben wel nieuwe historische verhalen en nieuwe actuele verhalen toegevoegd. Ja, dus het completer maken. Dus precies, wat je ziet is dat een museum zich daar veel bewuster van is dat een museum voortdurend selecteert. In wat het bewaart, in wat het verzamelt, in wat het onderzoekt. En we zijn ons veel bewuster geworden dat daar meer aspecten aan zitten, dat er andere verhalen bij horen dan we 100 jaar geleden, 50 jaar geleden of zelfs 10 jaar geleden hadden gedaan. En dat vind ik mooi. Op die manier herontdek je ook steeds weer dat verleden en kan je er andere dingen over vertellen. In het Prinsessenhof zijn we nu bijvoorbeeld bezig met een meerjarig programma over duurzaam keramiek. Dat geven we met opzet een Engelse titel, Sustainable Ceramics. Omdat we het eerste keramiekmuseum ter wereld zijn dat zo'n consequent programma gaat doorvoeren. Maar tegelijkertijd komt er ook een tour doorheen de vaste opstelling die het heeft over grondstoffen, productie, handel, gebruik van de historische collectie. Dus die Sustainable Ceramics is ook weer een nieuwe blik op die historische collectie. Ja. Waar heel veel interessante dingen over te vertellen zijn. En dus het verhaal van projecteert op iets wat van vroeger is. Hè? Want ik bedoel, een museum had natuurlijk per definitie altijd de neiging om een greep uit de historie te doen. Nou ja, je neemt ook al de blockbusters. Alma Tarema wint ook een schilder van Ieder Verline. Escher net oors, maar daar had ik een skiertnisverhaal. Maar je kan in de kar van hoe je het verhaal vertellen en wat je erover vertellen, dus deze tijd meenemen. Ja, en tegelijkertijd vind ik dat elke historicus of kunsthistoricus of een museum het recht heeft om een historisch verhaal omwille van zijn historisch verhaal te vertellen. Beide dus. We doen de middeleeuwen niet omdat die zo heel betekenisvol voor vandaag zijn. Het is wel heel interessant om te zien, als je kijkt naar hoe die middeleeuwen heel erg problematisch eindigen. Te beginnen met de 14e eeuw, met de pest en dergelijke. Het verlies van de Friese vrijheid. En dan de reformatie in de 16e eeuw. Had ik gisteren een rondleiding en vroegen mensen, als je nu ziet waar we nu zijn, waar zitten we? Zitten we aan het begin van zo'n ontwikkeling? Of zitten we al een beetje op het einde? En het gevoel was toch, we zitten meer aan het begin in de 14e eeuw. De ellende begint pas. En dan kom je op een museum met in een andere rol. Dat is namelijk, wat voor perspectieven kan je bieden? En daar een voorbeeld van is de tentoonstelling die we samen met Arcadia hebben gemaakt. Fertile Grounds. Met vormgever Christine Meinersma. En waarvan we hopen richting 25 samen ook weer een Friesland brede, maar ook Europa brede tentoonstelling te maken over toekomstperspectieven. Economische, maar ook verbeeldende voor het platteland in Europa. Hoe kom je op dit soort ideeën? Is dit thuis met een koptelefoon op of is dit urenlang brainstormen met een team bij dat soort musea? Hoe ontwikkelt zich dat eerst al? Nogmaals, vanuit die inspirerende achterstand leer je heel veel van collega's. Ik ben bijvoorbeeld binnenkort ook commissielid van de commissie die Nationaal Innovatielabs voorstellen gaat beoordelen. Ja, daar ga ik ontzettend veel van leren. Want dan ga ik weer denken, oké, aan welk lab kan ik mijn karretje hangen? Maar zo zijn we ook lid van een aantal internationale comité's. Bijvoorbeeld een Europees comité, maar nu inmiddels wereldwijd, van uitwisseling van tentoonstellingen. En daar waren 2 Franse curatoren die een tentoonstelling hadden.
die heette Plant Fever. Die hadden wij trouwens oorspronkelijk voor 2020 in gedachten, maar dat is natuurlijk allemaal in de soep gelopen. Maar ze hebben nu een volgend project, dat heet Rural Regeneration. Dus het gaat over volgende generaties en regeneratie van het platteland. En we hadden niet de tijd en het geld om dat hele grote project over te nemen. Maar we hebben gezegd, we doen een soort pilot op dit moment bij Arcadia, en die loopt nog tot volgend jaar door. En we proberen die grotere Europese editie te creëren voor de Triennale in 25. En in oktober verderop ben ik in Milaan weer op dat congres. En gaan we kijken, oké, welke Europese partners, musea en andere sluiten we hier nog op aan. En het museum van Dalorum in Zweden, in de wereldberoemde regio Småland, die we allemaal kennen van het ballenbad van Ikea. Die trouwens in 2020 onze Erik van Hoven tentoonstelling heeft overgenomen. Die we dus al kennen. Die zitten eigenlijk met heel gelijkaardige kwesties. Die hebben al gezegd, wij doen mee. En nu gaan we nog zoeken naar partners in Zuid-Europa en Oost-Europa. Ja. Wat een viewer. Prachtig. Is dat dit al zo west? De beuk erin of net? Nou... Kun je altijd het meest mij krijgen in jouw enthousiasme? Of je wordt te snel? Ja, dat laatste is zeker gebeurd. Kijk, op mijn 18e was ik in België heb je een fenomeen, scouting, dat kennen ze hier wel, maar heb je ook Giro. En dat is een beetje onder de kerktoren jeugdbeweging. En dan ben je lid tot. Ik was eigenlijk lid van de scouting. Daar ben ik op mijn 16e mee gestopt. Maar toen ben ik gevraagd door een andere groep, Giro dus, een andere jeugdbeweging, op mijn 17e om leider te worden. En een jaar later was ik groepsleider, dus de hoofd van de hele bende. En dat heeft niet lang geduurd. Dat is misgegaan. En waarom is dat misgegaan? Omdat ik daar heb geleerd dat gelijk hebben en gelijk krijgen twee verschillende dingen zijn. Maar ik sprak dit weekend met de voormalige ambassadeur van Nederland in Duitsland, die ook in Europa, in Brussel, had aan diplomatie gedaan. En die zei, de Engelsen hebben over de Nederlanders een geweldige uitspraak. En ik neem die bij deze ook ter harte. Dat is, the Dutch are always right, but seldom relevant. En ik vond het een heel mooie spiegel voor mezelf. Ja. De uitdaging is voor mij niet om gelijk te hebben, in alle onbescheidenheid, maar om in Friesland relevant gevonden te worden. Ja, precies. En dat is precies wat we met het Fries Museum proberen te doen. Ja. Even naar de zakelijke kant. Want je had natuurlijk een mooie succesdas met het Fries Museum. Ervaar je daar nou ook een soort druk in? Ik meen natuurlijk alle omstandigheden bij elkaar. Dat er scoord worden moet, heel simpel zijn. Je had even de inhoudelijke kant hoor van het verhaal. Dat begreep ik. Nou, die andere kant, die zakelijke kant, hoe ben je daarmee om? Het is een beetje een combinatie. Hè? Kijk, met de extra middelen die we ter beschikking hadden voor Alma Tadema, Mata Hari, Escher. En wat we ook weer konden inzetten in 2019, hebben we wel een beetje leren vliegen. Hè? En we zagen ook dat het echt werkte. Alleen, met het basisbudget wat we hebben, kan dat niet. Dus het is alsof dat je iemand zegt, je hebt 4 jaar in een goede auto mogen rijden, maar voortaan moet je wel te voet gaan weer. Ja, dat doet pijn. En tegelijkertijd hebben we door tijdelijke middelen die we een beetje slim hebben kunnen organiseren en de goede basis die er is, wel een beetje, om in de beeldspraak te blijven, een goede elektrische fiets kunnen houden, waarmee we toch een eind sneller vooruit komen dan te voet. Ja. En wat daar in Friesland natuurlijk ontzettend speelt, is het gelijkheidsprincipe dat iedereen een beetje moet krijgen. En vandaar dat men in Friesland met het budget wat de provincie Limburg aan het Limburgs Museum besteedt, dat is 4,2 miljoen, naast de 5,5 miljoen voor Bonnefante in Maastricht, met 4,2 miljoen doet men in Friesland 8 musea. Nou ja, korte samenvatting is, dat kan niet. Maar men doet het toch. En dat zal uiteindelijk ten koste, als dat niet verandert, zal dat uiteindelijk ten koste gaan van wat het Fries Museum kan betekenen voor deze regio, maar ook voor de wereld daarbuiten. Ja, en zeker voor de rol die in de laatste jaren kreeg. Er liggen op dit moment zelfs scenario's voor dat als men die 7 andere musea wil gaan versterken vanuit onze subsidie, dat het Fries Museum alleen in het weekend open is. En er geen scholen meer kunnen komen in de week. En dan denk ik, hoe zijn we zover kunnen komen?
Dat een museum wat echt jaren na elkaar heeft laten zien wat het waard is, nu scenario's moet uitwerken waar het gewoon onder water staat. In figuurlijke zin. Ja. En ik hoop van harte dat we in de diplomatie die ik af en toe nog moet leren, wel kunnen bereiken dat politieke bestuurders inzien dat een goed Fries museum echt een ruggengraat is voor de culturele infrastructuur. En niet alleen als eigen instelling, maar echt ook voor het geheel een goede zaak is. En dat we daar vanaf 2025 ook gewoon nog weer een goede basis aan kunnen geven. Ja, maar de budget is mij de voet op tafel slaan. Maar dat leidt je ook dus toch. De vraag is dus, wat is de goede toon? Wat is de goede boodschap om dat te bereiken? Wat wij in 2020 helaas hebben moeten leren, is dat bewezen resultaat en goede plannen niet voldoende is. Omdat dat niet voldoende energie geeft om boven die versnippering uit te komen. En dus daar zijn we nu heel erg mee bezig. Hoe gaan we? En de eerste stap is gaan luisteren. Gaan luisteren naar alle fracties. Wat vinden zij van belang? En ten tweede, ik denk dat we ook slachtoffer zijn van ons eigen succes. Ik denk dat heel veel mensen denken, het Fries Museum dat redt zich wel. En wat meer populistisch uitgedrukt, zoals ik het ook hoorde over de harmonie. Dat krijgt 3 miljoen, dat kan ook wel 2 miljoen zijn. Nou, dat kan dus niet. Dus het zal ook een soort informatieronde zijn van jongens, let even goed op wat je doet. Want als je bij ons 3 ton eraf haalt, dan moeten we 2 miljoen uit onze begroting snijden. Want dat zijn ook fondsen die we niet meer kunnen werven. Er zijn ook bezoekers die niet meer komen. En die bezoekers gaan ook 11 miljoen niet uitgeven in de regio. Dus dat is 1. En een tweede element is, als we echt van belang zijn, mogen wij niet de enige zijn die het zelf zeggen. We zullen echt moeten gebruik maken van ambassadeurs in alle lagen van de Friese samenleving die het Fries Museum gaan ondersteunen. Want vanzelf gaat het niet. Nog één vraag. Hij kijkt hier je mij even schaamteloos reclamemeidje voor die prachtige expositie. Je zei al, er is een Fries beeldje bij introduceert. Je hem haar een hiepening gewoon. Hij zit nog wel even. Onder mij maaien, tak hem hier. Vrijheid, fetus en vagevuur. Ik ga hem nog net zien, dus je kunt mij vrij uit vertellen wat je wil. Maar wat joggen de meesten? Wat beleven ze daar? Het is echt een belevenis-tentoonstelling waar tegelijkertijd ook ontzettend veel te zien is. Wij hebben de rijkste regionale collectie van Nederland. Daar kunnen we als Friesland gewoon ook echt ontzettend grutskes op zijn. Daar hebben we ook weer nieuwe inzichten uit gekregen. Dat is allemaal te zien. We hebben ook bijzondere bruiklenen uit Groningen, wat gewoon Friesland was in de middeleeuwen. Uit Oost-Friesland, die landsgrens bestond toen niet. Dus bijzondere dingen te zien. Zowel in grootte als in verhaal. Maar er is ook ontzettend veel te doen. Onder andere een familiespoor. Wat ik dit weekend al volop heb gezien, is dat kinderen van alle leeftijden in die tentoonstelling bezig zijn en die dingen zoeken en invullen. En er hoort ook een schatkaart bij. En wat leuk is voor kinderen is ook leuk voor volwassenen. Dus er was ook al een groep van 3 gepensioneerde dames die schatkaart vast had. Fantastisch, weet je. Dus dat die tentoonstelling zowel voor de kenners is die nieuwe verhalen op het spoor komen, als voor gewoon het brede publiek, families. Kinderen tot 18 jaar zijn gratis, bewust. Dus slecht weer of goed weer, kom gewoon naar het Fries Museum, dagje uit in het weekend. Die kinderen zijn 3 uur zoet, ga lekker een kopje koffie drinken in thuis. Koop de winkel leeg, boek erbij, plezier nog thuis. Iedereen komen. En dan wordt het weer zo'n even groot succes als de Vikingen. Waar 95 bezoekers kwamen voor we dat laatste slotweekend helaas door corona moesten sluiten. Maar dat is een beetje onze hoop. Hè? Dat deze tentoonstelling weer zoals wij Vikingen in een combinatie van Friese trots en fascinerend verhaal voor heel Nederland een museum oplevert waar iedereen weer ontzettend trots op is. We draaien nog één plaats en die komt van Ben Harper. Ik op verzoek natuurlijk van mijn gast Stuart. Dit is hier in je live show, zie je? Ja, ik ben 1 keer naar Werchter geweest in 2006.
Dat was oorspronkelijk voor Depeche Mode als slotact. Maar ook Robert Plant, was daar. Maar Ben Harper ook. En ik was al vanaf begin jaren 90 wel fan van Ben Harper met zijn hele mooie historische gitaar. En dit jaar heeft hij weer een nieuw album gemaakt. En het is weer mooi. Dank u wel. Money can't buy it, and thank heaven for that. No good